Dit is de eerste keer dat ik meedoe. En voor deelname aan deze avond moest je dus ook elektronisch opgeven via Sensor. Dus dat deed ik. En misschien zoals sommige mensen waren opgevallen, stond er achter mijn naam dus helemaal niks. Geen begeleiding of wat dan ook. Dus toen ik dat formulier invulde, moest ik dus iets neerschrijven, dacht ik, bij begeleiding. Dus ik zou heel vrolijk neerzetten mezelf. Alleen dat accepteerde dat programma dus niet helemaal. Dus toen heb ik dus uiteindelijk maar naar de ICT gegaan, afdeling. En die zei van, dat mag je ook gewoon leeg laten. Dus ja, goed. Vandaar dus dat ik helemaal in de eentje sta. Goed, de Camelight begon heel lang geleden hier op het SMC. Voornamelijk met heel veel gedichten. En mij is een deel gevallen dat ik deze avond nog weer een paar tegen horen mag brengen. Een aantal van mijn leerlingen uit HAVO4 en ook eentje van mezelf. De eerste die ik wil gaan voorlezen is van Gijs van Tongeren uit HVUC. Dit ga ik natuurlijk in het Engels doen, want ik ben een Engels docent. Goed. An ode to autumn. You can recognize autumn in many ways. I especially hate the rainy days, or when the police is following you by night, because you supposedly forgot your bicycle light. But autumn doesn't always make me cry. I bet you are wondering why. Who doesn't like cozy nights and nice girls wearing warm tights? So now you know winter's calling, when autumn leaves are falling. Okay. Goed, volgende dicht is Fall versus Winter door Alma Teer at HVC. I'm walking in a forest in the middle of the rain. I'm walking down a path as nature feels so much pain. I'm walking through the bushes with nothing on my mind. I'm walking towards autumn as the summer leaves me behind. I watch the snowflakes falling from the sky. On the walls and housetops, soft and thick they lie. Look into the garden where the grass was green, covered by the snowflakes, not a color to be seen. Now the bright green bushes all look soft and white. Everything is covered. It sure is a very pretty sight. Okay. Goed, het laatste gedicht is van Dennis Jur. Oh, je, dat ben ik zelf natuurlijk. Sorry. Dat was wel een beetje volgende gedicht is door mijzelf en het heet Candlelight and Stormy Weather. Het is natuurlijk wel herfst. Oké, hier komt in. Through falling leaves and dark skies we went to school. Cars and bikes parked outside like motionless creatures to see performances of students which are really cool. And yes, they're probably a lot better than their teachers. There is so much warmth and coziness during this evening. Everyone forgets for a moment that it's cold and wet outside. With full bellies and too strong school coffee, we start believing that we sit here as spectators enjoying the show with such pride. But tonight I sing. This is the way to the rolling drums. This is the way to go. This is where the colors run and lilac oceans flow. I will show you how the thunders boom if you'll come with me. I'll fill you in spice on a silver spoon where sunshine lights the sea. Can I get there by candlelight dripping through this empty night? Can I get there by candlelight, or is it much too far? Thank you.